oud-Izer of stjerre in het gelok vertelt net het libbesverhaal van Jopie Huisman. Het luidt krek wat oors. Vertrekpunt van deze voorstelling is een schilderij van Jopie Huisman, van Euzi. Een voddekeerman, krek als de schilder zelf. In het stuk is dit de rol van Jos Karre, een roenskaaiende samler. Een archetype dat Henk de Boer inspireerde als een symbool van de menselijke conditie. Dat stiet voor de herinneringen die iedereen je meeneemt en je doet al die kreksvolle jas nodig, dat je denkt van zo is het veilig. En die doe je het jij eruit als dat nodig is. En die karren met al die herinneringen, die wordt steeds voller en die koffers worden steeds voller. Tot als ze net met sjouwerkest al voor u doen en dan zei ze aan de kant met spullen en dan begin ik wat nice. Henk de Boer maakt mijn stichting De Paupers al heel wat voorstellings. Brewar uit 2012 begeleks spelen ook hier bij de Hollemar, Efterwarkum. Nou, ik ben hier vlakbij, dus ik kuier hier vaak. En een eindje verderop heb ik al eens een stik dienen. En ik kan je best voorstellen of het dan toch hoe je ook hebben moeten, dat die dit een prachtig plak vindt. Die vong je zijn hiel en lid nou krijgt drie hiel mijn fijnst eten. Dus dat zal de baan zijn. Ja, en dan is het wel fun. Hup, opgemarcheerd. Ik heb al 100 keer tegen die zei dat ze die jas een keer u doen moest. Maar hoe vangst me mooi in die jas? Die jas passen me al weten voor mijn mekken. Dat zijn alle talen die wij hier in Warkum spreken. Dat is Hilper, Fries, Balzetus, Amelans, Nederlands. En we eindigen hier mooi, dat verklap ik net. Oud-Izer is een tige associatieve voorstelling. Mooi muziek, mooi video, mooi een participerend publiek. Maar wat zou nou de kracht van deze voorstelling wezen voor een gouden kurbe? De rondelijkheid hier, zat wij van de locatie op zich, daar gaan we helemaal van uit. Wij zitten plomp verloren midden in het land. Het publiek zit er midden in. En wij zijn lieke verlend als het publiek. Ik kan mezelf heel goed redden. Ik vind mijn geluk samen. Er zit een treinkaartje in de koffer.